Ja, goedenavond, dames en heren. Vorige week hebben we het gehad over de problemen die ontstaan waren in de natuurkunde en die aanvankelijk nogal klein leken te zijn, detailkwesties, maar al gauw bleken heel fundamenteel te liggen. En die hebben dus aanleiding gegeven, deze problemen, tot een totale, radicale en grondige herziening van de natuurkunde. En dat is hetgene waar wij het over gaan hebben. Daarvoor werd de relativiteitstheorie bedacht en uitgewerkt door Einstein. En de voltooiing daarvan gebeurde precies 100 jaar geleden. En dat is het feest dat wij hier nu aan het vieren zijn. We zijn dus aan het terugkijken naar wat er gebeurd is in die periode en waar het precies op neerkomt. Vorige keer was dus een soort voorgeschiedenis. Wat waren de problemen? Hoe kon je die eventueel, in welke richting moest je denken om die op te lossen? En vandaag gaan we kijken naar hoe dan daaraan gewerkt werd om die op te lossen. Het ontstaan van de speciale relativiteitstheorie. Vandaag duiken we in die theorie. We gaan proberen dat te doen met zo weinig mogelijk mathematische middelen en daar zo diep mogelijk toch in binnen te dringen. Zo weinig mogelijk wiskunde, dat heeft soms ook voordeel. Het heeft natuurlijk ook nadelen. Het betekent dat je niet echt de taal spreekt van de natuurkundige. En dat is altijd een beetje een handicap. Je sluit niet echt volledig aan bij de manier van denken waarop de natuurkunde gebeurt. Maar het heeft soms ook voordeel. Het heeft het voordeel van dat je je meer kunt concentreren op echt het fysische inzicht. Het wordt zo gemakkelijk alleen rekenen en algebra en de formules laten spreken in plaats van zelf in te zien waar het precies over gaat. Wij gaan vooral het daarover hebben, waarover gaat het nauwkeurig? En de algebraïsche uitwerking, dat laten we over aan de liefhebbers, die er toch altijd wel genoeg zijn ook. En nog eens, ik heb het vorige keer al gezegd, en u hebt het waarschijnlijk zelf ook ondertussen wel gemerkt, er staat heel wat algebra in de syllabus. Dus die liefhebbers komen aan hun trekken, niet zozeer misschien hier, maar dan wel daar, in de syllabus, waar ze dan de wiskundige achtergronden, de bewijzen, de redeneringen uitgebreider vinden dan we hier zullen uiteenzetten. Omdat we een verjaardag vieren, 100 jaar, hadden we ons voorgenomen om eens terug te kijken naar de persoon in kwestie aan wie we het allemaal te danken hebben, Albert Einstein, en gingen we elke keer een kleine overzichtje presenteren uit zijn biografie. Vorige week... was dat dan het stukje van bij zijn geboorte tot aan het ontstaan van de speciale relativiteitstheorie in 1905. Nou, vandaag weer een paar plaatjes. Ik ga zijn levensverhaal niet vertellen. Dat is boeiend genoeg, maar niet voor hier nu. Maar gewoon eens kijken naar een paar plaatjes om wat in die sfeer te komen waarin die relativiteitstheorie ontstaan is. En vandaag dan de periode, een hele belangrijke, misschien de belangrijkste periode uit zijn leven, tussen de speciale en de algemene relativiteitstheorie. Van 1905 tot 1915. Die periode waarin Einstein tot volle intellectuele rijkdom komt, de volle kracht van zijn geest werkt. En dat betekent wat. Dat was een mentaal heel turbulente periode voor hem. Het ontstaan van die algemene theorie uit de speciale theorie is een heel moeizaam proces geweest. We gaan er nog wel wat over vertellen. Maar nu alleen gewoon eventjes kijken naar de plaatjes. En eerst eens kijken naar hoe ging het met Einstein in die periode van 1905, 1906 tot zo'n 10 jaar later. Wel, hier ziet u hem, dat was hem. Het was in dat hoofd dat de speciale relativiteitstheorie bezig was te ontstaan. Het was deze man, dat is een foto uit 1912. En hier ziet u hem dan op de eerste Solvay-conferentie. Die Solvay-conferenties, dat waren wetenschappelijke bijeenkomsten georganiseerd door Solvay, een Belgische industrieel, een chemicus, die groot belang hechten aan de ontwikkeling van de wetenschap, die in die periode een geweldige evolutie doormaakte. En Solvay financierde en organiseerde die bijeenkomsten waar dan de top natuurkundigen van die tijd bijeenkwamen. Telkens aan de universiteit in Brussel.
En of in Hotel Metropool. Daar hadden ze hier bijvoorbeeld die opname gemaakt. En hier zie je ze in de eerste Sauvet-conferentie van 1911. Een heel aantal bekende gezichten, denk ik. De man waar het ons om te doen is, staat hier. Dat is Einstein, die toen nog erg jong was. Einstein is geboren in 1879. Dus in 1911 was hij 33 jaar. Hij had op dat ogenblik de speciale relativiteitstheorie ontworpen en gepubliceerd. Die was ook ondertussen bekend geworden. Dat heeft een poosje geduurd voor die theorie doordrong. De eerste die het echt doorhad dat het gaat om een belangrijke theorie was Max Planck. Max Planck staat hier. En in 1911 wordt Einstein dus al volop gerespecteerd als een zwaargewicht in de natuurkunde. Wat andere zwaargewichten die hier nog te zien zijn, dat is Solvay. Niet direct natuurlijk een natuurkundige, maar wel een man met grote verdiensten. Poincaré, in conversatie met Marie Curie. En dat is Kamerling Onnes, de bekende natuurkundige, Nederlandse natuurkundige. En nog wel wat Lorentz, heel belangrijke man ook, de Nederlandse natuurkundige Hendrik Antoon Lorentz. Je ziet dus het dus. Maar ons is het dus voornamelijk om te doen de belevenissen van deze man hier, Einstein. Dat is nog eens een opname van de volgende, de tweede Solvay-conferentie, 2 jaar later, in 1913, opnieuw in Brussel. En waar staat Einstein? Die zie je hem staan. Ja, direct achter Lorentz. Nog altijd, nog net voor de algemene relativiteitstheorie, waarmee Einstein pas echt triomfen zal oogsten, maar toch op dat ogenblik is hij al een man van aanzien. Die Solvay-conferenties waren erg belangrijk omdat daar heel intens gedebatteerd werd rond de fundamentele kwesties die zich toen stelden. Het was me een periode, een hele belangrijke periode. Het begin van de 20e eeuw, de ontdekking van de radioactiviteit. Straling komt uit materie. Niemand kende de aard van die straling. Hoe kan dat? Het was een zeer energetische straling die in staat was moleculen te ioniseren, dus ook gevaarlijk is. En is dat in strijd met de wet van behoud van energie? Dat er uit gewone atomen, een gewoon stuk metaal, uranium bijvoorbeeld, dat daar voortdurend continu straling uitkomt. Wat is dat voor straling? Dat was een hete kwestie in die tijd. Dan de problematiek van de aard van de straling in het algemeen. Ook niet alleen radioactieve straling, maar licht bijvoorbeeld, elektromagnetische straling. Het was duidelijk geworden dat elektromagnetische straling een elektromagnetisch effect is. Maar toch, dankzij Planck en Einstein, ook in 1905, bleek dat die straling gekwantiseerd is. Die bestaat uit discrete hoeveelheden energie en geen continu spectrum. En vreemde kwesties waarvan men toen volop de betekenis nog niet begreep, maar die werden dus uitgepraat, daarover werd gediscussieerd op die Solvay-conferenties. Het was ook op een Solvay-conferentie dat de fameuze langdurende discussie tussen Niels Bohr en Einstein zou beginnen. En dat heeft geleid tot een grondig nadenken over vooral de fundamenten van de kwantummechanica. Over kwantummechanica is altijd veel meer gepiekerd en gediscussieerd dan over relativiteitstheorie. Relativiteitstheorie is iets wat we heel goed begrijpen. De relativiteitstheorie kan eventueel moeilijk zijn, maar dan is dat een moeilijkheid louter van technische aard. Omdat je die wiskunde, ja, vooral voor de algemene relativiteitstheorie, die wiskunde is. Die is aardsmoeilijk, dat is wel zo. Maar dat neemt niet weg dat die theorie volkomen, als het ware, aansluit op ons verstand. Je kunt die volkomen begrijpen. Wat men wel eens zegt van de relativiteitstheorie van Einstein is iets dat eigenlijk op 1 of 2 mensen na niemand begrijpt, is niet waar. Wie deze theorie grondig bestudeert, begrijpt die. Maar hetzelfde kun je niet zeggen van de kwantummechanica. Kwantumfysica is een moeras. Je zakt erin weg. Hoe meer dat je die theorie bestudeert, hoe minder dat je ze begrijpt. Dat is het frustrerende. Richard Feynman zal het ook zo nog zeggen. Niemand begrijpt die theorie echt. Maar ze werkt. Blijkbaar is ze goed. Blijkbaar
beschrijft ze de natuur op een juiste manier, want de berekeningen die eruit voortkomen leveren juiste resultaten op. Maar zoveel meer bevredigend is een theorie zoals de algemene relativiteitstheorie. Daar beleven we veel meer voldoening aan, want die beschrijft de natuur op een heel fundamentele manier en een die we perfect kunnen vatten. Dus dat is leuk, dat is mooi, daar houden natuurkundigen van. Hier ziet u Einstein in gezelschap met van Fritz Haber. Twee goede vrienden. Het woordje goed moet hier genuanceerd worden. Het waren goede vrienden, maar die Fritz Haber was een controversieel figuur. Haber was een chemicus, wiens grote verdiensten het was dat hij er als eerste in geslaagd is ammoniak, NH3, synthetisch te maken. En dat is van ontzettend groot belang. Ammoniak is een beetje moeilijk te maken, hoewel het een hele banale molecuul en een hele stabiele en banale molecuul is. En stikstof voldoende in de natuur voorkomt. 4/5 van de lucht bestaat uit stikstof. Dus het lijkt niet zo'n moeilijke zaak om ammoniak te maken van stikstof en waterstof. En toch, om uit de stikstof van de lucht of uit andere verbindingen juist deze moleculen te maken, dat bleek heel moeilijk. Maar Fritz Haber was daarin geslaagd. En dat is van fundamentele betekenis voor de landbouw, kunstmeststoffen en voor andere toepassingen, waaronder bijvoorbeeld het maken van munitie, ook heel belangrijk. En we zitten in volle Eerste Wereldoorlog, dus u begrijpt de betekenis daarvan. En het controversiële hield daarmee zelfs niet op. Haber heeft zich ook bezig gehouden met het ontwikkelen van de gifgassen die de Duitsers gebruikt hebben aan het front in de Eerste Wereldoorlog. En wat dat betreft stonden Haber en Einstein lijnrecht diametraal tegenover elkaar. Einstein was een door en door een pacifist, tekende ook tijdens de oorlog manifesten om te protesteren tegen de oorlog, terwijl Haber juist enthousiast meedeed met de oorlog. Ondanks dat enorme ideologische verschil tussen die twee, hebben ze toch altijd contact gehouden en hadden ze een zekere waardering voor elkaar. Of hier ziet u ze samen. En hier ziet u hem nog eens, een hele zeldzame foto is deze. Einstein in gezelschap van zijn moeder. Ongeveer de foto is niet precies te dateren, maar moet ongeveer rond 1910 gemaakt zijn. Ze beleven duidelijk een mooi moment. Rustig, genietend van een zitje onderaan een boom. Ooit heeft Newton dat ook gedaan, onderaan een boom zitten. En dat heeft veel opgeleverd. Nu, dus gaan we het hebben over de speciale relativiteit. We beginnen eraan. Eerst nog eens eventjes ons herinneren waar we het vorige keer over gehad hebben. Wat waren we al? Die problemen, waarom het nodig was een nieuwe theorie op te bouwen. Wel, er waren er verschillende, maar ze hingen eigenlijk samen. Het komt erop neer dat het klassieke relativiteitsprincipe niet bleek te gelden voor de wetten van het elektromagnetisme. Die wetten van hoe elektrische velden en magnetische velden zich gedragen en die in de loop van de 19e eeuw bekend werden en geformuleerd werden door vooral Maxwell, die bleken dus niet te beantwoorden aan dat hele fundamentele en eenvoudige klassieke relativiteitsprincipe. Dat klassieke relativiteitsprincipe dat zegt dat de natuurwetten moeten gelden voor alle inertiaalwaarnemers. Allemaal. En dat je de overgang van de ene inertiaalwaarnemer naar de andere doet met de Galilei-transformaties. Zoals we vorige week beschreven hebben. Die Galilei-transformaties zijn heel eenvoudig. Het woord is veel ingewikkelder dan dat wat je eigenlijk doet als je zo'n transformatie doet. Het komt erop neer, een Galilei-transformatie, is dat je snelheden moet optellen. Als verschillende waarnemers zich bewegen ten opzichte van elkaar, de onderlinge snelheden, krijg je door het optellen van de snelheden die ze allebei maken. De formuletjes hebben we vorige keer gezien. Dat gaat heel goed in de klassieke mechanica, dat werkt zo. Je spreekt uitsluitend over inertiaalwaarnemers. Dat zijn dus waarnemers die constante snelheden hebben ten opzichte van elkaar. Geen versnellingen maken. Dan geldt het niet meer. Alleen constante snelheid,
Denk eraan, een stilstand is ook een constante snelheid. Dus we hebben het eigenlijk over stilstaande waarnemers. Of waarnemers die dan met een constante snelheid voorbij komen. Voor hen gelden de wetten van de mechanica. En als je ze dan omrekent van de ene naar de andere inertiale waarnemers, en je doet dat met de Galilei-transformaties, dan gelden de wetten van het elektromagnetisme niets meer zo. Dan gelden die niet voor de ene en tegelijk ook voor de andere. Dat blijkt zo bijvoorbeeld uit het feit dat uit de theorie van het elektromagnetisme voortkwam dat de snelheid van het licht voor iedereen dezelfde waarde moet hebben. Dus blijkbaar moet je hier de snelheden niet optellen, zoals het zou moeten volgens het klassieke relativiteitsprincipe. Als een lichtstraal naar mij toe komt en ik ga naar die lichtstraal toe, dan heeft de lichtstraal ten opzichte van mij niet de snelheid van de som van onze twee snelheden. Zoals je dat wel zou doen als je het hebt over bijvoorbeeld twee auto's die naar elkaar toe komen. De snelheid waarmee ze elkaar naderen is de som van de snelheid van de ene plus die van de andere. Niet zo dus voor het elektromagnetisme. Hoe dan wel? Ja, dan moeten we een andere manier vinden voor de omrekening van de ene waarnemer naar de andere. Dat is het waar Einstein over zal nadenken. En dan moet het zo zijn dat de snelheid van het licht altijd constant is. Wat heel vreemd aandoet. Nog altijd. Snelheden, daarvan hebben we toch het gevoel, dat zijn toch relatief. Als ik hier stilsta en een ander komt voorbij, ja, dan heeft die zijn snelheid, die hangt af van mijn snelheid. Ga ik zelf ook bewegen, dan heeft die ander een andere snelheid ten opzichte van mij. En zo blijkt het dus niet goed te zijn als je zo rekent. Hoe dan wel, dat wordt het probleem. En dus, dat is het probleem, het tweede probleem, maar eigenlijk hangt het direct samen met het eerste probleem. De snelheid van het licht moet zo zijn dat ze voor iedereen dezelfde waarde heeft. De waarde die dus ongeveer gelijk is aan 300.000 kilometer per seconde. En dan was er een derde probleempje nog. Het leek eigenlijk een klein probleem, maar Einstein wees erop dat het een fundamenteel probleem is. Wat versta je onder gelijktijdigheid van gebeurtenissen op een afstand van elkaar? Je zult altijd merken dat als ik hier sta en er gebeurt in de verte iets, dat ik wat daar gebeurt met een zekere vertraging pas verneem. Hoe kan ik dan weten dat wat ginder en hier gebeurt gelijktijdig zou gebeuren? Als je zegt, ja, hou rekening met hoe lang het licht ervoor nodig heeft om die afstand te overbruggen, dat kan ik doen. Maar om dat te kunnen doen, moet ik de snelheid van het licht kennen. En om de snelheid van het licht te kennen, moet ik die meten eerst. En dat moet ik doen door klokken die synchroon lopen op een afstand van elkaar. Ik laat het licht van punt A naar punt B gaan en in A en B staat een klok. En als die precies gelijk staan, dus dat wil zeggen gelijktijdig in dezelfde stand staan, dan weet ik, kan ik meten hoe lang het licht erover doet om van de ene klok naar de andere te gaan. En als ik dan de afstand ook ken, ken ik de snelheid van het licht. Ja. Maar dan moet ik dus die klokken gelijktijdig in dezelfde stand staan. Dus om te weten wat gelijktijdigheid is, moet ik gelijktijdigheid al kennen. En we draaien in een cirkeltje. En Einstein wijst erop dat we dat probleem ook moeten oplossen. Het heeft maar zin om te spreken over gelijktijdigheid en bij uitbreiding over tijd. Tijd is tenslotte wat klokken meten. En de meting van klokken heeft maar zin als ze gelijk lopen, synchroon lopen. Het heeft maar zin om daarover te spreken als je kunt definiëren wat je daaronder verstaat. Dat moeten we dus eerst doen. Dat zijn de dingen die we gaan doen. En hoe doet Einstein het wel? Door twee dingen te postuleren. Twee dingen als uitgangspunt gewoon te stellen. Hij zegt, laat ons daarvan uitgaan. Het blijkt dat het zo moet zijn. Wel, we formuleren dat als ons uitgangspunt. De twee postulaten. Het eerste is, alle natuurwetten gelden voor alle inertiaalwaarnemers. Dus zowel de wetten van de mechanica als die van het elektromagnetisme moeten voor iedereen in het heelal, als hij tenminste met constante snelheid beweegt, dezelfde zijn. Daaruit zou volgen dat de Galilei-transformaties niet meer kunnen werken. Want dan klopt het niet voor het elektromagnetisme. Maar ga je het doen kloppen voor het elektromagnetisme door andere transformatieformules in te voeren, dan zul je merken dat het niet meer klopt voor de mechanica.
En wat moeten we dan doen? We gaan zien wat Einstein dan doet. Tweede postulaat is dat die snelheid van het licht dus inderdaad een universele, voor iedereen geldende constante is. Of je het begrijpt of niet begrijpt, is ons probleem, maar de natuur zegt dat het zo is. Dus dat stellen we als postulaat. Dan, wil dat zeggen, en nu beginnen we eraan, dat er een aantal dingen grondig zullen moeten herdacht worden. En dat je eigenlijk a priori van niets meer echt zeker mag zijn. We zullen gaan tornen aan hele fundamentele begrippen. Het begrip tijd. En alles speelt zich af in de tijd. En aan tijd is ook ruimte gekoppeld. Licht heeft ook altijd een afstand nodig om een tijd te kunnen lopen. Dus afstand en tijd zijn gekoppeld in al onze gebeurtenissen. We gaan die begrippen moeten opnieuw formuleren. Dat zal alles kunnen doen wankelen. Zijn er nog dingen die er overblijven waarvan we zeker kunnen zijn? Ja, er zijn er enkele. En daarom moeten we daar eerst eens naar zoeken. Wat zijn de dingen die zeker zullen overeind blijven staan? Wat men noemt in de natuurkunde invariante grootheden. Grootheden waarvan je weet dat als je van de ene waarnemer naar de andere gaat, dat dat even goed geldt voor die andere als voor die ene. Dat moet wel zo. Dat kunnen we a priori weten. Bijvoorbeeld. Een voorbeeld van een invariante grootheid is een ruimte-tijdcoïncidentie. Een heel belangrijk begrip. Als twee gebeurtenissen in ruimte en tijd samenvallen, dan moet dat gelden voor iedereen. Bijvoorbeeld, wat je daar afgebeeld ziet. Twee auto's botsen. Wat betekent dat anders dan dat ze op dezelfde plaats op hetzelfde ogenblik waren? Een coïncidentie van tijd en van ruimte. Wat is het resultaat? Twee wrakken. En die kan nadien iedereen vaststellen. Geen twijfel daaraan, die auto's hebben gebotst. En iedereen kan dat constateren. Dus ze moeten samen op hetzelfde tijdstip op dezelfde plaats geweest zijn. Een ruimte-tijdcoïncidentie. Als je die aantreft in je redeneringen, die we zullen gaan uitvoeren, dan weet je dus dat dat een invariante grootheid moet zijn. Dat moet voor iedereen gelden. Een heel belangrijk houvast. Zijn er nog invariante grootheden? Ja, deze. De eigen tijd. Het begrip eigentijd is een heel belangrijk begrip. En ik ga daar nu niet veel over zeggen, omdat we dat straks, of misschien volgende week of misschien straks al, gaan uitdiepen. Maar nu al heel sumier wat het betekent. Het is de tijd die je meet met een klok die zich bevindt op de plaats van de gebeurtenis. En met één en dezelfde klok. Dus je hebt een bepaalde gebeurtenis en die duurt een poosje, wel. En die gebeurtenis kan zich eventueel verplaatsen door de ruimte. Iets dat duurt en ondertussen zich beweegt. Wel. De klok beweegt mee en blijft dus daar waar het gebeuren is. En je meet het met die klok en niet met een andere. Dus niet met een klok van een voorbij passerende waarnemer. Nee, nee, met de waarnemer die verbonden is aan de gebeurtenis. Dat noemt men de eigen tijd. En die is invariant, want dat is eigenlijk een ruimte-tijdcoïncidentie. Een heel concreet voorbeeld van een eigen tijd is de tijd die je meet met je polshorloge. Je hebt de klok aan je arm en waar je ook beweegt, wat je doet, die gaat altijd mee. Wel, als je dus daar de tijd mee meet, dan valt dus de tijdmeting altijd samen met de gebeurtenis. Ruimte en tijd vallen samen. En daar valt niet aan te twijfelen, alle waarnemers in het heelal zullen moeten toegeven dat de tijd die jij daarmee gemeten hebt, dat dat de tijd was die jij gemeten hebt. Een bewegende waarnemer zal eventueel een andere tijd waarnemen, maar de eigen tijd is wat ze is en die is voor iedereen zo. Het is niet noodzakelijk de tijd die jij meet als het iemand anders betreft, maar het is wat die ander meet als het hem betreft. Dus de eigen tijd is letterlijk, zoals het woord het zegt, de tijd van de persoon die eigen is aan de waarnemer zelf. Eigenzeit, van het Duits komt het woord. Het wordt dus ook in één woord geschreven.
Dan nog een invariante grootheid, ook belangrijk om je te realiseren, dat is als je lengtes hebt loodrecht op de beweging. Dus ik heb beschouw een of andere beweging en dan beschouw ik een lengte loodrecht daarop. Ik weet a priori, zonder nog iets te weten van relativiteitstheorie, dat die lengte niet zal veranderen ten gevolge van de beweging. Ja, je zou kunnen zeggen, ja, waarom zou die veranderen? Dat weet ik ook niet, maar we zullen wel constateren dat bijvoorbeeld een lengte in de richting van de beweging wel verandert. Dat gaan we straks ontdekken. En nu al weten we dat dat voor wat betreft de lengte loodrecht op de beweging niet zo kan zijn. Waarom niet? Wel, een klein gedachtenexperiment leert ons dat. Heel veel kennis van de relativiteitstheorie is gebaseerd op zogenaamde gedachtenexperimenten. Je doet een bepaalde proef gewoon in gedachten. Einstein heeft dat heel vaak gedaan. Op heel veel fundamentele inzichten is hij op die manier gekomen. En het is eigenlijk wonderlijk dat een mens daartoe in staat is. Louter door helder na te denken, fundamentele fysische waarheden te weten komen. Hier, een klein gedachtenexperiment, leert ons dat dus. Wel, het gaat als volgt. Stel je eens voor, we hebben twee verticale staven. En die bewegen naar elkaar toe. Nu zeggen we dus dat die lengte loodrecht op die beweging niet zal veranderen. Hoe weten we dat? Stel dat je zit, dat is het gedachtenexperiment, je zit op deze staaf. En je bekijkt van daaruit de wereld. Wat zie je dan? Dan zie je dat die staaf naar je toe komt. Wel, stel nu dat ten gevolge daarvan, die lengte van, ten gevolge van de beweging, de lengte van die staaf zou veranderen. Waarom dan ook? Dat ze bijvoorbeeld zou verkleinen of vergroten. Maar laten we bijvoorbeeld denken verkleinen. Stel je voor dat deze staaf korter zou worden doordat die naar die toe komt. Goed, bevestig bovenaan deze staaf hier een pen. Een pen of een potlood of iets dergelijks. Iets waarmee je kunt schrijven. En dan laat je deze staaf dus dichterbij komen. En stel dat hij dus korter wordt, ten gevolge van die beweging, en hij passeert de staaf waarop je zit, van waarop je de wereld bekijkt, dan zul je zien dat die pen hier een streepje trekt onder het boveneind van die staaf. Nou ja, want die andere is korter geworden. Aanvankelijk waren ze even lang. En dus nu komt hij dichterbij, hij wordt korter, dus hij trekt een streepje met die pen aan de bovenkant, die pen die hier zit, en die dus nu korter geworden is, daardoor trekt hij hier een streepje. Dat streepje is het trekken van dat streepje, het inktspoor dat je dan nadien kunt zien, is het gevolg van een ruimtetijdcoïncidentie. Daar is de bovenkant van de ene staaf terechtgekomen op de andere staaf. Geldt dus voor iedereen. Dus nadien kan iedereen dat streepje zien. Oké, nu gaan we hetzelfde proef doen, maar dan bekeken vanuit die staaf. En nu zien we dus vanuit deze staaf die dichterbij komen. En dan zie je dat het streepje getrokken wordt hieronder. Want dat hebben we daar juist gezien. Dus dat wil zeggen dat de staaf nu langer geworden moet zijn. Als je het bekijkt vanuit de ene staaf, dan moet de andere zou korter geworden zijn. Dan is het bekeken vanuit de andere staaf, moet die andere langer geworden zijn. De natuurwetten moeten gelden voor alle inertiaalwaarnemers. Dit is een natuurwet. Als voor de ene de staaf korter wordt, dan mag die voor de andere niet langer worden. Dus dit is een contradictie. Hoe geraken we daaruit? Door alleen maar aan te nemen, dat is de enige mogelijkheid om eruit te geraken, dat de lengte niet verandert. Alleen dan kan het voor de twee waarnemers dezelfde wetmatigheid opleveren. De lengte verandert niet loodrecht op de bewegingsrichting. Heel mooi gedachtenexperiment. Niet echt moeilijk, maar toch iets om even op door te piekeren zo. En het levert ons een zekere kennis op, die zal blijken later heel nuttig te zijn. Oké, dat zijn drie invariante grootheden, a priori, voor we met enige of andere theoretische constructie begonnen zijn, weten we dat we die zekerheden alvast hebben. Er zijn er nog, maar dat zijn er die wij nog zullen gebruiken.
Dan gaan we doen wat Herman Minkowski heeft voorgesteld om te doen. Toen Einstein in 1905 zijn speciale relativiteitstheorie had geformuleerd en gepubliceerd in de Annalen der Fysiek, toen heeft even later, een jaar of twee of drie jaar later, Herman Minkowski gezegd, dat is heel mooi, maar je kunt het eigenlijk nog mooier voorstellen. Door de hele theorie te formuleren vanuit een ruimte-tijdscontinuum, wat Einstein nog niet echt op dat ogenblik gedaan had. Minkowski was de leraar van Einstein. Dus de leraar was heel opgezet met zijn leerling, die zo'n mooie theorie had bedacht. Maar hij verbeterde er dus toch iets aan en zei, je moet het zo doen. We gaan dat beschrijven meer meetkundig vanuit een ruimte-tijdstructuur. Dat is het wat wij ook zullen doen. We gaan dus nu niet zozeer rechtstreeks het artikel volgen waarin Einstein zijn relativiteitstheorie heeft voor het eerst geformuleerd, maar we gaan eerder de formulering van Minkowski volgen. Maar ze komt exact op hetzelfde neer, maar ze is nog iets eleganter. Toen Einstein dat vernam, was hij eerst een beetje sceptisch. Kan dat wel? Mag je dat? Is dat fundamenteel allemaal correct? Maar na enig nadenken was hij heel enthousiast daarover. En hij zou dat voortaan ook altijd zo doen. Dus inderdaad, die Minkowski-voorstelling is een zeer geschikte om de speciale relativiteitstheorie uiteen te zetten. Dus we volgen die weg. Dat wil zeggen dat we de wereld gaan voorstellen als een ruimte-tijdscontinuum. We gaan dus weinig wiskunde gebruiken, maar wel veel grafische voorstellingen, waar we de wereld gaan afbeelden in ruimte en tijd. En de dingen die we willen bespreken zijn te zien op de diagrammen. Dus we gaan niet zozeer rekenen, maar vooral kijken. Kijken wat die diagrammen tonen en de specifieke relativistische effecten gaan daarop te zien zijn. Maar dan is het wel van groot belang dat we die diagrammen goed begrijpen. Daarom ga ik daar eerst toch eventjes tijd aan besteden om goed uit te leggen wat ze nu precies uitbeelden en hoe we dat moeten interpreteren. De ruimte heeft drie dimensies. Die noemen we x, y en z. De drie, doorgaans stellen we die voor met drie loodrecht op elkaar gerichte assen. En dan heb je dus nog de ene dimensie van de tijd. Dat zijn de vier dimensies. Dus ik moet eigenlijk een vierdimensionale tekening maken. Dat kan ik niet natuurlijk. Dus wat doen we dan? Wel, die drie dimensies van de ruimte, de tijd kan ik niet afschaffen. De tijd moeten we absoluut betrekken in onze beschouwingen. Maar de ruimte met haar drie dimensies. Als we nu eens één dimensie laten vallen, dan heb ik de x- en de y-as nog en de t-as. Dat zijn drie dimensies. Die kan ik me voorstellen in een driedimensionale ruimte, dat wel. Maar nog altijd is dat dan ruimtelijk en ik wil zo graag een plat vlak gebruiken, een projectievlak. Dan moet ik ook nog de y-as afschaffen. Als ik de y-as niet afbeeld, dan hou ik alleen de x-as over en de t-as. Samen zijn dat twee dimensies, die kan ik op een plat vlak afbeelden en dan kan ik lustig tekenen en zo. Dan wordt het heel overzichtelijk. Ja, maar heb je dan de werkelijkheid niet verminkt? Je hebt twee van de drie dimensies van de ruimte laten vallen. Oké, dan moet je die twee anderen er maar voortdurend bij denken. We kunnen ze niet tekenen, maar je moet mentaal weten dat ze er zijn. En af en toe zal ik erop moeten wijzen van dat het eigenlijk ruimtelijk zich in meer richtingen uitstrekt dan wat ik kan tekenen. Maar wezenlijk kunnen we de essentiële gedachte uitbeelden al in met een eendimensionale ruimte, één as en een tijdas. En dat komt natuurlijk, we gaan spreken over bewegingen. Constante bewegingen. We zitten nog altijd dus alleen met inertiaal waarnemers. Dus je hebt altijd constante bewegingen. Dus dat zijn er met die zich in rechte lijn afspelen met een constante snelheid. Wel, leg je x-as in de richting van die beweging. Dus er beweegt iets. Wel, de x-richting kies ik in de richting van de beweging. Dan speelt daar het effect zich af. En de y- en de z-as die hangen er dan maar bij en er gebeurt toch niks in dan. Dus dan is het eigenlijk helemaal niet erg dat we die missen. Goed, dan is dat dus onze ruimteas, de x-as. Die tekenen we meestal horizontaal. Hoeft niet, maar is gebruikelijk.
Dan nog de tijdas. Die zetten we dan loodrecht daarop, verticaal. Ja, maar dat is toch een probleem. Want de ene as zet je, druk je uit in lengte-eenheden, in meters. De andere as in tijdeenheden, in seconden bijvoorbeeld. Hoe kun je dat vergelijken? Trouwens, als ik zo'n as trek, dat zijn lengtes. Hoe kunnen die tijden uitdrukken? Je moet opletten hier, want als je zomaar een tijdas tekent zonder daar verder bij na te denken, dat is vragen om ongelukken. Want dan ga je dus dimensies, verschillende eenheden, rechtstreeks met elkaar in één diagram tekenen. Wat stelt dat nog voor? Weet je wat we doen? We gaan de tijd vermenigvuldigen met de snelheid van het licht. De snelheid van het licht die we altijd voorstellen met een c. Dus in plaats van t zet ik verticaal uit c maal t. En een snelheid maal een tijd is een afstand. Dat is dus de afstand die het licht aflegt in een tijd t. En aangezien het licht toch altijd dezelfde snelheid heeft, is dat dan een rechtstreekse maat voor de tijd. Ik vermenigvuldig dus gewoon met een constante. En dan zit het dimensioneel in orde. Dan staan daar ook verticaal meters. Dan zijn dat meters en dat zijn ook meters. En toch drukt dat dan tijd uit. En dan klopt het. En dan mogen we gerust de dingen met elkaar vergelijken en in combinatie brengen. Bovendien, je moet het een beetje handig uitwerken. Kies je eenheden goed. Daarjuist zei ik, laat ons werken met meters en met seconden. Maar zijn dat nu de beste eenheden? In meters en seconden, dan is de snelheid van het licht 3 maal 10 tot de 8e meter per seconde. 3 met 8 nullen, dat is een heel onhandig getal. En werk eens met veel handiger eenheden. Bijvoorbeeld afstanden in lichtjaren en tijden in jaren. En het licht legt een afstand af van 1 lichtjaar in een tijd van 1 jaar. Dat is per definitie een lichtjaar. Dus dan is de snelheid van het licht gelijk aan 1. 1 lichtjaar per jaar. Of je kunt een andere eenheid nemen, bijvoorbeeld lichtseconden tegenover seconden. Een lichtseconde is de afstand die het licht aflegt in 1 seconde. Wel, druk je tijden uit in lichtseconden, je afstanden uit in lichtseconden en je tijden in seconden, dan is de snelheid van het licht 1. 1 lichtseconde per seconde. En dan is die c dus gelijk aan 1. Ja, als ik vermenigvuldig met 1, verandert het niks van de zaak. Dus dan verandert het zelfs numeriek niets. En dan zit het wat dimensies betreft in orde en numeriek blijft het precies hetzelfde. Maar dan moeten we wel de goede eenheden gebruiken. Dus let daarop, we gaan voortaan altijd, als we het over tijden hebben, eigenlijk hebben over c maal t en niet zozeer over t. Goed, nu gaan we dat gebruiken. Stel nu de oorsprong. De oorsprong, dat is het punt hier, het punt O. Dat is ligt op de x-as en op de t-as, de ct-as. En dat wil dus eigenlijk zeggen dat dat hier en nu is. Dit moment op deze plaats. Daar vertrekt mijn x-as en mijn tijdas. En van daaruit stuur ik een lichtstraal. Dus wat ik bijvoorbeeld aan het doen ben, zo een lichtstraal die vertrekt. Wel, hoe ziet dat er op het diagram uit? Dat licht vertrekt, gaat naar rechts. Dus terwijl het naar rechts beweegt, gaat de tijd vooruit. We hebben onze eenheden nu goed gekozen. Als dit bijvoorbeeld als dit seconden zijn, zijn dat lichtseconden. Dan legt het licht dus een afstand van 1 eenheid in die richting af en 1 eenheid in die richting. Dus dan wordt de weg van het licht op mijn diagram de bisectrice van die hoek. Dan is deze hoek precies gelijk aan die hoek. Snijdt hij dus die rechte hoek in 2 gelijke delen. Dan staat hij precies onder een hoek van 45 graden, want hij gaat evenveel in de ene richting als in de andere richting. Dat is hoe we voortaan op onze diagrammen de loop van lichtstralen zullen uitdrukken. Telkens je een lijn zult zien staan, een rechte lijn, want het licht heeft een constante snelheid. Onder een hoek van 45 graden is dat een lichtstraal. Beeld dat dus een lichtstraal uit die vertrokken is van op een plaats ergens en die zich dan voortplant
Dode ruimte in de tijd. Dat hier is de afbeelding van de situatie van iemand die niet beweegt. Dus er zit iemand op de x-as, op deze plaats, de plaats A, en die doet niets. Gebeurt er dan niets? Er gebeurt altijd iets, want de tijd loopt. Ook als je je niet verplaatst in de ruimte, de tijd gaat voort. Dus deze persoon, laten we aannemen dat het een persoon is, deze waarnemer bijvoorbeeld, die blijft ter plaatse, dus een x-as verandert niet, maar de tijd gaat vooruit. Dus dat is de lijn die je beschrijft door de ruimtetijd. Verticaal omhoog, dat is een stilstand. Goed. Dat is allemaal eenvoudig, denk ik, maar belangrijk om goed te beseffen, want zo dadelijk gaan we al die technieken gebruiken om conclusies te trekken. Hier zie je een waarnemer die niet stilstaat, maar die beweegt met een constante snelheid naar rechts. Wat gebeurt er dan? Wel, hij beweegt naar rechts, dus zijn lijn, zijn wereldlijn, zoals men zegt, dat is dus de weg die hij aflegt in de ruimte-tijd. Die gaat dus naar rechts, terwijl de tijd voortgaat, gaat hij ook naar rechts op de x-as. Met een constante snelheid, dat maakt dat die lijn, die wereldlijn, altijd dezelfde hoek maakt en dus een rechte is. Rechte lijnen zijn constante snelheden. Als de wereldlijn bochten maakt, ja, dan heb je wisselende snelheden. Dus hier heb je meneer of mevrouw A en die zit daar en die gaat nu naar links. Dan staat hij stil, dan gaat hij naar rechts. En zo zwalpt die persoon heen en weer door de ruimtetijd. Bochtige lijnen zijn variabele snelheden. Daar gaan wij het over het algemeen niet over hebben. Uitzonderingen niet te nagenomen. Dan nu, het volgende. Twee waarnemers, A en B, zitten op een zekere afstand van elkaar in de ruimte. Dus op verschillende plaatsen op de x-as. En allebei in stilstand. Dus voor B hier betekent dat gewoon een wereldlijn omhoog, verticaal, onder een rechte hoek met de x-as. Voor A, die in de oogsprong zit, hetzelfde. Dus dat betekent dat voor A, die in de oogsprong zit, zijn wereldlijn samenvalt met de tijdas. De tijdas is dus ook de as van iemand in de oogsprong in stilstand. Je staat ergens en je blijft daar staan en je begint van daaruit de afstanden te meten, dan is de weg die je aflegt door de ruimtetijd is wat we afbeelden als de tijdas van je diagram. Nu laten we de twee bewegen, maar allebei met dezelfde snelheid. Dus zowel A als B gaan nu naar rechts, dus die zijn wereldlijn van A valt nu niet meer samen met de tijdas. Hij gaat naar rechts en B ook, dus ze blijven op dezelfde onderlinge afstand, maar ze verplaatsen zich wel voor de waarnemer die daar buiten staat en die ze ziet bewegen. Heel concreet zou je kunnen denken aan iemand die op het perron staat en er komt een trein voorbij. In die trein zitten twee passagiers, die zitten op hun stoel en die bewegen niet. Maar die trein beweegt wel. Dus die twee waarnemers in de trein, die twee passagiers, die passeren, hun onderlinge afstand blijft dezelfde, maar ze bewegen wel voor een derde waarnemer. En dan ziet het er op het dienstdiagram zo uit. Nu gaan we doen wat Einstein voorstelde om te doen. Met wat we nu hebben aangebracht als begrippen om mee te werken, als diagrammen die we gaan gebruiken, gaan we het begrip gelijktijdigheid op afstand definiëren. We gaan een definitie voorstellen. En Einstein stelt het volgende voor. Hij zegt, neem twee waarnemers, A en B. En kies het punt midden tussen die twee. Dat kun je altijd doen. Je meet de afstand tussen die twee en je gaat midden ertussen zitten. Vanuit dat punt M, in het midden tussen A en B, laat je twee lichtstralen vertrekken naar links en naar rechts. Dus naar B en naar A. Lichtstralen bewegen zich op mijn diagram onder een hoek van 45 graden. Meestal zal ik ze ook in het geel afbeelden. En dus dat is de ene lichtstraal naar rechts en dat is de andere naar links. Wel, zegt Einstein, deze twee lichtstralen, vertrokken vanuit het punt M, midden tussen A en B,
komen per definitie gelijktijdig aan. Dus de gebeurtenissen A1 en B1, dat is de aankomst van het licht bij A en de aankomst van het licht bij B, vallen per definitie gelijktijdig. Steunt daarbij natuurlijk op de aanname dat het licht dat naar links en naar rechts gaat, dat dat dezelfde snelheid heeft. Dat is ons postulaat. Dus het licht heeft altijd dezelfde snelheid. Dus als het dan dezelfde weg aflegt en dezelfde snelheid heeft, dan komt het gelijktijdig aan. Dus die klokken die we op die plaatsen zullen zetten, zetten we gelijk. Dat is onze definitie. Vorige week was er iemand onder u die een andere definitie voorstelde voor gelijktijdigheid. Ik weet niet meer precies wie het was. En toen het kwam erop neer dat hij zegt, ja, maar je kunt een lichtstraal op spiegels laten vallen en laten terugkeren. En dan kun je op die manier ook gelijktijdigheid definiëren. En dat is waar. Er zijn andere manieren. En Einstein heeft het ook zo gedaan. Maar ik ga er niet over uitweiden. Maar gewoon eventjes om te zeggen, er kunnen varianten op bestaan. Je kunt ook zeggen, ik laat een lichtstraal van hier vertrekken. Ik laat hem naar daar gaan. Ik plaats hier een spiegeltje. En die stuurt de lichtstraal terug naar daar. En dan zeg ik dat de tijdstippen waarvan het vallen op het spiegeltje en het midden tussen vertrek en aankomst bij A, het midden daartussen, dat die gelijktijdig zijn. Dat kun je ook doen. Dat is eigenlijk, komt op hetzelfde neer als dit. En dan sluit dat goed aan bij dat voorstel wat iemand dus vorige week gedaan heeft. Dat was heel, heel interessant als gedachte. Hiermee hebben we een operationele definitie van gelijktijdigheid. Daar kun je mee werken. Nu is duidelijk wat we daaronder verstaan. We zullen zien wat de gevolgen zijn. En hier zie je ze al. Meteen. Catastrofaal. Want daar zitten we onze twee waarnemers weer, A en B, maar nu in de trein. Ze bewegen en de trein rijdt naar rechts. In de trein zijn ze in stilstand. Nu doen we precies wat Einstein voorstelde. Ik plaats vanuit M in de trein, midden tussen A en B, twee lichtstralen. De ene naar links, de andere naar rechts. Per definitie komen die dus gelijktijdig aan. Ja, maar kijk op je diagram. Deze lichtstraal die loopt, die komt aan op B1, die komt aan op A1. Dit is dus het tijdstip T1 en die op het tijdstip T2. Tussen die twee is een heel verschil. Wel, en toch, per definitie, komen die voor de waarnemers in de trein, die exact hebben gedaan wat Einstein voorstelde te doen, komen die gelijktijdig aan. Nee, zegt de waarnemer, die trein voorbij ziet komen, dus degene die op het perron staat. De lichtstraal komt duidelijk eerst aan in A en pas een poosje later in B. Dus dat is niet gelijktijdig. Jawel, zeggen die twee in de trein. Dat is onze definitie van gelijktijdigheid. We hebben een exacte procedure gevolgd, waardoor dat we dat moeten poneren als zijnde gelijktijdig. Wel, zegt de waarnemer op plegon, voor mij zijn ze niet gelijktijdig. Zie daar. De relativiteit van de gelijktijdigheid. Wat voor de ene gelijktijdig is, zal het voor de andere niet zijn. Hoe komt dat? Vloeit voort uit onze definitie, uit het feit dat we gehecht zijn aan die constante snelheid van het licht. En meteen zie je al allerlei dingen gebeuren die zich onheilspellend aankondigen. Want als het begrip gelijktijdigheid een relatief begrip is, denk eraan, op dat begrip is gebaseerd het lopen van de klokken. De klokken moeten synchroon lopen, moeten gelijktijdig overal in dezelfde stand staan. Ja, als dat voor u of voor mij anders is, dan lopen uw klokken en mijn klokken verschillend. En hoe gaan we dan nog over tijd kunnen spreken? Hier sneuvelt al, helemaal in het begin van onze gedachtegang, sneuvelt al het klassieke Newtoniaanse begrip van de absolute tijd. Absolute gelijktijdigheid is een illusie. Als je aan gelijktijdigheid een betekenis wil geven, waardoor het iets fysisch voorstelt, dan zal het altijd relatief zijn. Als je het absoluut maakt, ja, maar dan stelt het niks voor. Dan kun je het niet constateren. Dat is wat Newton deed. En als Einstein zegt, laten we een definitie nemen die tenminste een fysische betekenis heeft, well, oké, dat gaat, maar dan wordt het relatief. Gelijktijdigheid zal vanaf nu in de speciale relativiteitstheorie een relatief begrip zijn. En dat heeft verregaande consequenties. Hier alweer een gedachtenexperiment. En een heel interessant, heel fundamenteel van betekenis.
We zitten weer in het station. De jonge dame staat op het perron. De jonge heer zit in de trein. En de trein passeert. En ze spreken allebei over een bepaalde gebeurtenis. Namelijk de volgende. Wat er in de trein gebeurt. In de trein staat een lampje op de vloer en een spiegeltje aan het plafond. En er vertrekt een lichtstraal van de vloer naar daarboven en de spiegel kaatst je terug naar beneden. En nu gaan we de tijd meten die het licht daarvoor nodig heeft. En deze heer in de trein die meet de tijd die het licht daarvoor nodig heeft. En de dame op het perron die doet precies hetzelfde. Die ziet ook dat licht vertrekken, naar de spiegel gaan en weer naar beneden komen. En die meet ook de tijd. Nu zie je al meteen. Je moet dus niet gaan rekenen of diep nadenken. Je moet nu gewoon kijken. Ze zullen niet dezelfde waarde vinden voor nochtans dezelfde gebeurtenis. Want de snelheid van het licht is voor iedereen dezelfde. En je ziet dat het licht hier een kortere weg aflengt dan daar. Dit is een veel langer traject dan daar. Natuurlijk, ik geef direct toe dat mijn tekening niet in juiste proporties getekend is. Als het een coupé zou zijn van, laten we zeggen, 3 meter hoog, en dat is al een hoge, dan heeft het licht hoeveel tijd nodig om die afstand af te leggen? Iets van een fractie van een miljardste van een seconde. In die tijd van een miljardste van een seconde rijdt die trein niet ver. Dus in werkelijkheid heeft hij een hele kleine afstand afgelegd, horizontaal. Maar dat is niet zo belangrijk. Wat belangrijk is, dat hij een afstand heeft afgelegd, horizontaal. Hoe klein of groot ook. Maar er is een zekere afstand. Dus die trein die verplaatst zich naar rechts, terwijl het licht omhoog en naar beneden gaat. Dat wil zeggen dat voor haar op het perron de tijd langer zal duren dan voor hem in de trein. Dat is wat ons gedachtenexperiment ons meteen leert. Dat is zo belangrijk en zo interessant ook, vind ik, dat we misschien toch nu, al zijn we nog maar in het begin van ons verhaal, een uitzondering moeten maken op wat ik beloofd had, van niet te veel formules te gebruiken. En toch eens eventjes wat rekenen. Dit kan zonder veel moeilijkheden. Voor degenen die nu echt niet houden van formules en van wiskunde, het duurt niet lang, maar het gaat zo over. Maar voor de anderen is het toch altijd plezierig om er eens eventjes naar te kijken. En in de syllabus staat het uitgebreid beschreven. Je kunt het daar rustig nog eens nalezen. Dus daarom ga ik ook tamelijk snel door. Maar we gaan er toch eens eventjes door. Laat ons aannemen dat de trein zich naar rechts beweegt met de snelheid V. Dat de waarnemer in de trein een tijdsmeet voor het licht naar boven en naar beneden te gaan tussen vertrek en aankomst, die we zullen noemen delta T. Die delta staat voor een tijdsduur. En voor haar op het perron noemen we dezelfde tijd, het zal een andere tijd zijn, maar de tijdsduur voor hetzelfde proces, delta T accent. Dus de tijd tussen vertrek en terugkeer van het licht, heen en weer dus. Maar nu gemeten in de voorbijrijdende trein. Goed, doen we dat. Dan ga ik deze configuratie opnieuw tekenen in zijn essentie. Dus het licht legt een dergelijke weg af. De hoogte van de trein noemen we H. De afstand die het licht aflegt van het lampje tot aan de spiegel noem ik X. Die moet dus ook nog eens een keer terug. De weg die de trein ondertussen aflegt, vandaar tot hier in het midden, noem ik S. Dus dat is de weg die de trein aflegt in de helft van de tijd dat het licht heen en weer gaat. Dan zien we dat die S gelijk is aan de snelheid van de trein, V. Maal de tijd die de trein daarover doet voor de waarnemer op het perron om de helft van die afstand af te leggen. Dat is dus delta T accent, de tijd die zij meet, gedeeld door 2, want het is maar de helft van het traject. Dus snelheid maal tijd is de afgelegde weg. Zo ook voor de hoogte. De hoogte is voor beide waarnemers dezelfde. Daar moet ik niet aan twijfelen, want dat is de afmeting loodrecht op de bewegingsrichting. Dus voor beide waarnemers is de hoogte H. Dat weten we nu dankzij wat we daar straks beredeneerd hebben.
Wel, voor die hoogte H, voor degene in de trein, delta T, niet delta T accent, maar delta T in de trein, is dat de snelheid van het licht maal de helft van die delta T. De weg, de tijd die je nodig hebt om omhoog te gaan alleen, maal de snelheid van het licht, dat is de afstand die het licht aflegt in die tijd, delta T gedeeld door 2. Nu passen we de stelling van Pythagoras toe. We gaan heel dikwijls in de relativiteitstheorie teruggrijpen naar Pythagoras. Dat is heel merkwaardig. We komen daar nog op terug. Maar hier al, hij verschijnt hier. We zien dat dat is een rechthoekige driehoek en de schuine zijde in het kwadraat is de som van de kwadraten van de twee andere zijden. Dus x kwadraat is s kwadraat plus h kwadraat. Dan stop ik er deze grootheden, die stop ik erin en dan verschijnt dat. Voor die s nemen we deze uitdrukking, voor die h nemen we die uitdrukking en dat staat daar gewoon in. Die x, wat is dat? Nou, dat is de weg die het licht aflegt, de schuine weg voor de waarnemer op het perron, met de snelheid van het licht in de tijd voor de waarnemer op het perron. Dus voor delta t-accent. Dus x stel ik gelijk aan de snelheid van het licht, maal de tijd die de waarnemer op het perron meet, gedeeld door 2, want het is maar de helft van het traject. Dus nu heb ik voor mijn drie termen de uitdrukkingen gevonden. En eigenlijk is het vraagstuk daarmee al opgelost. De rest is een kwestie van een beetje algebra. Wat we nu gaan doen is al die vervelende noemers wegrekenen door te vermenigvuldigen met 4. Er staat dus telkens 2 in het kwadraat. Hè? Dus ik vermenigvuldig links en rechts met 4. En ik zet alle delta t-accenten bij elkaar. Die allemaal links en delta t rechts. Dan krijg ik deze mooie uitdrukking. Die schrijf ik hier nog eens over. Dat is hem. En dan zet ik delta t-accent buiten haakjes. Heel elementaire algebra. Dan staat hij daar. Dan deel ik deler en noemer deel ik door c kwadraat. Dan nog eens de vierkantswortel trekken. Klein beetje gewone elementaire algebra. En je vindt deze wondermooie formule. Je vindt dat, het is niet te geloven wat hier staat, dat de tijd gemeten op het perron, delta t-accent, gelijk is aan de tijd in de trein, delta t, gedeeld door de vierkantswortel van 1 min v kwadraat op c kwadraat. Dus we hebben dit vraagstuk al opgelost. We gaan dat niet vaak doen, een vraagstuk echt rekenkundig oplossen, maar nu hebben we het eens een keertje gedaan. Het was niet echt moeilijk. Het is alleen een beetje lagere schoolrekenkunde dat daarbij komt kijken. En daarom was het toch heel fijn om het eens te doen. Maar ik geef toe voor degenen onder u die niet gewoon zijn met formules te werken, is dat onwennig. Niet moeilijk, maar onwennig. Die moeten het nog eens heel traag doorlopen, maar dat staat dan in de syllabus. En we hebben een heel mooi resultaat. En voor we koffie gaan drinken, toch eens eventjes kijken naar dat resultaat. Het is niet zomaar een formule. Nee. Je moet een combinatie van symbolen, je moet dat laten spreken. Stel dat de trein stilstaat. V is dan gelijk aan 0. Dan is V 0. V kwadraat is dan 0. V op C kwadraat is dan 0. 1 min 0 is 1. De vierkantswortel van 1 is 1. Delen door 1 verandert er niks. Dus dan staat er gewoon delta t accent is delta t. Dat is onze goede oude Newtoniaanse tijd. Dus dat is altijd heel belangrijk in een nieuwe theorie. En daar gaan we het nog over hebben. Elke nieuwe fysische theorie moet consistent zijn met de voorgaande theorie. Newton was niet fout, maar Newton had maar een beperkte geldigheid. Newton geldt maar als v, de snelheid, niet te groot is. Bijvoorbeeld 0, dan geldt Newton zelfs exact. En als v, de snelheid, niet groot is, ja, dan is dat hier, reken het maar eens uit. Als je een snelheid hebt van bijvoorbeeld een trein, een realistische trein. 100 kilometer per uur. Hoeveel meter per seconde is dat? Neem een rekenmachientje en reken dat uit. Deel dat door de snelheid van het licht in het kwadraat. Ook in dezelfde eenheden. 1 min die verhouding, de vierkantswortel daaruit, daardoor delen. Wat je vindt is een dergelijk gedrag. We gaan die factor, 1 gedeeld door de vierkantswortel min dat, voorstellen door de letter gamma, omdat die nog vaak terugkomt en omdat we anders moe worden van het schrijven van al die symbolen. Gamma stelt voor 1 op vierkantswortel 1 min v kwadraat op c kwadraat. Hier staat gamma uiteengezet verticaal tegenover de snelheid in verhouding tot de snelheid van het licht horizontaal.
Je ziet dat als horizontaal V op C kleiner blijft dan bijvoorbeeld een half, zelfs 60%, 0,6. Als het kleiner blijft dan dat, verandert er bijna niets. Dat wil zeggen, die twee waarnemers gaan praktisch geen verschil merken in tijdsverloop. Maar als de snelheden hoger worden, als ze komen in de buurt van de snelheid van het licht, 70%, 80%, 90%, dan gaat het hier steil omhoog. En als het gelijk wordt aan de snelheid van de trein, gelijk wordt aan C, de snelheid van het licht, dan staat daar V kwadraat op C kwadraat is dan 1. 1 min 1 is 0. Delen door 0, dan ga je naar oneindig. Dus dan wil dat zeggen dat de delta t-accent oneindig lang duurt tegenover de delta t. Dat wil dus eigenlijk zeggen dat de tijd voor de waarnemer op het perron dan als het ware stilstaat. Er verloopt voor de waarnemer in de trein, ten opzichte van de waarnemer op het perron, staat de trein dan praktisch stil. Er loopt oneindig veel tijd voor degene op het perron ten opzichte van degene in de trein met de snelheid van het licht. Dus die formule spreekt wel. Ze verklaart ook waarom we van die relativistische effecten in het gewone leven met de gewone treinen, zeker de Belgische treinen, zo weinig merken. Die snelheden zijn zo laag. En die staan soms zelfs stil, hebben we vaak gemerkt. En dan merk je er niets van. En dan geldt Newton perfect. Maar ga je een keer kom je in de buurt van de snelheid van het licht, dan gaan er hele drastische veranderingen optreden. Tijd voor de koffie.